Jij is mijn zuster, jij. Sylvia. Niet je vriendin of een biervrouw, nee. Mijn zuster, dat is wat je is. Dank je met jou, man. Ik sta bang vast achter jou. No matter what. Het was een met of wat hulle sê. Ons sal hulle vijzen. Hoor je, vriend Dora? Zet er weer een nummertje in van ons, man. Wat een? En je weet dat ik kom numbers. Ja, man. Hij is van fouten. Ja, goed. Kijk van mij, mooi dop, Sylvia. Je gaat Dat op. moet jouw nummer krijgen, weer vet, joh. Wat maakt ons hier in Navier? Fouten. Ai! Wat maakt ons hier in Navier? Fouten. Doe kijk even naar Vida Brosa Bouten. Ai, mijn ma. Ik mis jou. Nee. Maak ons hier in Navier? Fouten. Wat op dis aarde gaan hier aan? En ons kan de skrik nog niet. Gooi na aan, dominee. Doe maar niet. Als dat een beetje laat voor iets bezoek doen. Askus. Wat Sylvia eigenlijk wil vragen? Ik ga goed transmission bij je gezegd. Nee. Wat Sylvia wil weer, dominee? Dat het niet laat. Om zo bij andere mensen zijn ze te keieren en ze het klaar geëerd. Dat is wat ik wil weer doen, meneer. En die private party, membership only. En zover ik kan onthouden, dat doe meneer drol. Dat is nog genoeg, zuster. Nee, doe meneer van mij kwaad. Ja, Als die laatste keer dat ik u toelaat dat u zo en zoveel disrespect samen met mij praat. doe meneer. Als ik wat zo zeg, die mensen praten. Alle toevallig doen meneer vandaag hebben die stembus gezien toen hij drolpartij t-shirt aan. Zo'n van mij kwaad is. Mijn stem is mijn bezigheid. Dominee, dat moet je ook net zeggen. Zeg ja, voor. En mij. Odanigheid. Mijn huis is mijn vrijheid. Ook en mijn bezigheid. En niemand kan zo laat die inval aan invitation niet. Als een poepparty zou je kan maar gaan. Ik loop met grachten. Sijp lappen. Hoor, wie praat van lappen? Hij hem van onze tafeldoek. Hij gooit tafeldoeken. Wat maakt ons hier in Navier? Fouten. Wat maakt ons hier in Navier? Fouten. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En lotto. Goodbye.